En die scheidt er niet uit, hè. Ja, na volgens mij 15 jaar, eerst voorzitter, toen voorzitter-secretaris. Je doet liever alles zelf, hè, of niet? Ja. En dan gaat het meestal goed, hè. Ja, lijkt me wel druk. Het is druk, maar wel. Ja, wel leuk. Met liefde en plezier gedaan. En waarom scheidt het dan niet uit? Moet eigenlijk na 12 jaar al, hè? En ik heb al 3 jaar bijgekregen, dus... En als dat willen blijven, als ze er rustig is blijven, hè. Ja, het is ook wel verstandig. Ik zeg al, die moet nooit zo lang blijven tot iedereen zegt van, hou ze er maar eens mee op, hè. Ja, ja, dat probeer ik ook, maar ik weet niet of ik dat al gehad heb. Dus, ja, ik denk dat het ook verstandig is. Ja, ik ga niet alles opnoemen wat hij allemaal gedaan heeft als bestuurslid. Wat ik het meest frappant vond, dat is dat in die tijd dat hij de baas was, de club is gegroeid van 65 naar meer dan 100 leden. En dat is toch fantastisch dat onze groep zij actief zoveel mensen weet te binden. Dat vind ik echt knap. En ik zie hier iedereen met op. Ja, vooruit dan. Ja, je hebt ook nog, dat is nog wel sinds kort, daar houdt je niet meer op hè, met een huisarter. Hè? Nee, je blijft koffie verzorgen, organiseren en vrijwilligers en zo. Dus ik loop niet vrij op straat rond. Nee. Ik blijf meehelpen. Ja. En het lid van de Vrouwenraad Helmond, dat heb je ook nog heel erg lang gedaan. 7 jaar. Ja, en ook daarin hebt u, heeft ook met de huiskamer te maken, hè? Of niet? Nee, toch niet? Oh, wat heeft het dan mee te maken met de Vrouwenraad? Van de overkoepelende dingen van alle vrouwenverenigingen. Heeft er niks met politiek te maken, hè? Wie bemoeit zich hier eens met politiek? Dat zijn er wel weinig. Maar alle heren. Ach, daar zit ze, ja. Dag Anneke, hallo. Lang niet meer gezien, hè? Nee, dat is al een hele tijd geleden. Ja. Ja. Zitten hier goede mensen, hè? Ze zijn niet allemaal van het hout, hè? Bijna allemaal. Bijna allemaal van het hout? Wie is er niet van het hout? Behalve Anneke natuurlijk. Ja, ook niet? Wij worden wel goed opgevangen hier, hè? Als je op het hout woont, wil het nooit meer weg, hè? Ja, die vraag krijg ik ook steeds. Burgemeester, gaat u nou verhuizen? Waar zou ik naartoe moeten? Hè? Ja, die prachtige verenigingen. En mensen zoals u, hè? En wat zou het mooi zijn als daar nou ook een lintje op zou zitten, hè? Ja, hè? Ja. Nou, dan gaan we dat doen. Want ik ben bedoeld door kinderen van Oranje Nassau. Wat een eer. Mooi, eigenlijk moeten wij mijn... Eigenlijk moeten wij... Zijn de fotografen klaar? Nee, ik ga weer gewoon daar naartoe. Dat moet ook. Even voor de vlag. Kom maar. Staat hij erop, de vlag? Ja, maar je staat er niet op dadelijk. Bloemen heb je al, hè?